Volgens mij is er vanuit de organisatie, de hoofdorganisatie, een fantastisch programma neergezet. Met heel veel inspirerende sessies, goede sprekers met interessante trends en ontwikkelingen. Ik verwacht toch wel, ten eerste natuurlijk heel veel leuke mensen te ontmoeten. Het is toch wel echt een netwerkmoment, dat weet iedereen. AI staat centraal, vind ik interessant. En de toepassingen daarvan. Dus ik ben in volle verwachting om geïnspireerd te raken. Vandaag wordt een nieuwe raad opgericht voor recreatie en toerisme. En er zijn ook de provincies in vertegenwoordigd. En ik zit daar samen met een collega in namens alle provincies. Nou, we hebben in Nederland heel veel opgaven. We moeten nieuwe huizen bouwen, we moeten de energietransitie vormgeven en nog veel meer dingen. Maar dan is het heel belangrijk dat we ook oog houden voor recreatie en toerisme. De ruimte daarvoor, die moet er echt zijn. Ik denk dat we nog steeds een heel gastvrij land moeten zijn. In al zijn facetten, hè? Van echt het toeristische attracties tot aan de horeca. En dat is denk ik heel belangrijk, dat we een goed product bieden. En dat we ook zorgen dat waar het pijn doet, hè, qua drukte, dat we daar aandacht voor hebben. Maar dat we toch wel een uitnodigend beleid blijven voeren. Hè. Het gaat nu redelijk goed met de sector. Maar ja, over 5 jaar kan het anders zijn. Dus je moet wel zorgen dat je continuïteit kan bieden. En dat met elkaar daar aan proberen te werken. Nou, ik denk een heel mooi afwisselend programma. En het thema is digitalisering en de kansen van digitalisering voor de toerismesector. En daar werken we als museum heel graag aan mee. We hebben een online museum gelanceerd. En ik ben op zoek naar partners in de toeristensector om verbindingen te maken. Om een gezamenlijke klantreis te gaan creëren voor alle bezoekers en potentiële bezoekers om naar Limburg te komen. Digitalisering, ik denk zelf echt dat je er gewoon mee aan de slag moet gaan. Over die drempel heen gaan, leren van elkaar en het gewoon echt gaan doen. Je moet het gewoon ervaren. En het gaat met zo'n enorme snelheid, je kan het je niet meer veroorloven om te wachten. Dus ga met z'n allen aan de slag. Nou, wat we dus vandaag ook hebben gepresenteerd, die primeur, dat vind ik zelf wel een hele belangrijke. Dat we dus met een dataportaal aan de gang gaan, met alle overheden samen, brancheorganisaties en DMO's. Zodat we ook eigenlijk nu wat meer datagedreven beleid kunnen gaan voeren. Dat vind ik wel echt een hele belangrijke stap. Ook voor de gasvrije sector geldt natuurlijk dat digitalisering natuurlijk onontkoombaar is. Je moet erin mee. Dus als je kijkt naar een landelijke raad, zou natuurlijk digitalisering een van de punten kunnen zijn die we kunnen gaan oppakken in gezamenlijkheid. Waar ik het meest trots op ben zelf, is dat toen wij Perspectief 2030 met heel veel partijen in en om de sector hebben gelanceerd. Toen hebben we ook die toerismetop zijn we gestart in Deventer, de eerste. En dat de toerismetop eigenlijk een soort weerspiegeling is van de beweging die met Perspectief in 2018 is ingezet. En dat is een beweging die springlevend is, waar echt wordt nagedacht over bestemmingsmanagement. En hoe houden we onze mooie bestemming ook richting de toekomst vitaal en bestendig. Dus ik ben vooral tevreden over het feit dat die toerismetop zo'n mooie weerspiegeling is van een beweging die nog volop gaande is, maar die zeer hoopvol is.